Dit moet je echt zien. En ik vind dat de beheersing zeg maar, van de verf en ja, dat het eraf spat, hè, dat hoop je. En dat gebeurt bij mij niet. Nee. Dus voor mij is deze afgevallen. Die leiden mij te veel af, zeg maar. Dit gaat wel wat minder goed. Ja. Met dit ding, dat is een beetje rommelig. Het is de volle kleur, is er te weinig compositie. Dat heb ik... de volle echte keuzes van dit dolle. Volgens mij zijn we het hier over eens, hè? Deze niet, hè? Nee. Oké. En bij beeld, daar heb ik grote aarzelingen bij. Foto was het zat er veel dynamiek in. Ja. Voor mij is het, blijft het staan. Ik vind het past echt bij elkaar. Dat matte wat hierin zit, dat past ook wel bij dat matte daarvan. Want op de foto zag het er veel glimmender in. Als er echt wat marmer. Proportioneel klopt het al. Het is maar fysiek, maar het pakt me net. Nee, mij ook. Als mooie vrouw, maar het pakt me net. Hier blijf je ook wel naar kijken. Op een of andere manier. Je blijft hier de hele tijd wel... warm gestookt en zo. Er zit die spanning in, de vogel zit goed, hè? Dus het goed pakt. Dus ik zo'n goed zo naar de vogel. Maar de start, dus die spanning zit ik wel in het beeld. Het komt ook wel naar voren. Dus ik zeg heel iets van, hij kan echt stap doen. Ja, nee, dat ben ik met je eens. En dat is wel knap voor een beeld, want het is echt heel erg gevangen in de beweging. Terwijl een beeld iets heel statisch nou, het verschil met het orenbeeld is dan duidelijk onwijs. Ja, wat mij betreft wel. Ik ben wel blij verrast. Ja, oké. Dat was alleen al door de manier van presenteren dat het ligt. En dan ook, daar ga je toch zo naar kijken. En dat vereist het ook. Ja. Vind ik ook. Ik vind het een heel leuk ding. Ja. Heel spannend. Er zit ook mooie beweging in. Ja. Wat mij betreft die toch ook, hoor. Ik vind als je zo kan schilderen, even los van... dat je misschien wel iets meer spanning op mag bouwen, maar daar is dit programma ook voor, hè, om dat te leren. Dus wat mij betreft in ieder geval twijfel, even praten. Ja, ik vind een sterke twijfel. Ik vind de kop mooi, maar ik heb vaker ook een kop met maar het is goed gepakt, dus dat is goed, maar het net voor mij het onderscheidende, dat komt ook een beetje door die achtergrond. Oké, dan zit ik twijfel, daar nog even een share. En het is absoluut niet voor de hand liggend om zo treurig... Treurig snelweg te nemen, maar dan ook niet te kiezen voor de treurigheid ervan, maar gewoon de dynamiek ervan. Ja. Dat vind ik wel mooi. Ik ben er net zo warm van, maar dat is... en dan vooral terug, dat die lijn die op de foto waar ik trek tot beeld, want ik vind het beeld op zich wel heel mooi. Ja. En de keuze en wat je zegt, maar als ik dan naar Sjucht nee, denk van ik hier meer in Sjenwold, dat er nog meer gebeurt in die... Jij vindt de verf te vlak, zeg maar. Ja. Gewoon, ja. Zeg dan maar, als twijfel, dan kan de letter nog eens even hoe her. Is goed. Ik ben er net heel enthousiast van. Belangrijk dat ik naar Sjucht, des te vlakker. Bij mij gebeurt het niet. Bij mij gebeurt het niet. Nee, helemaal niet. Nee. Op geen enkele manier, hè? Nee. Dus je kan niet in de uitvoering, niet in het thema. Ik ben een grote fan en liefhebber van gesmots en gedruip en gespat. En gewoon dat het, wat voor smots, waarom rekt het smots die net aan? Ja, omdat het is te braaf en te weinig... want dat was een soort jip daarmee creëren of dynamiek. Ja. Wat was voor die smots dan? Die smots die met energie uitstralen. Ja, okay. Deze smots die heeft geen energie? Nee. Okay. Nee. Ik vind het leuk. Het is mijn twijfel. Ik vind het wel heel sympathiek. Ja. Maar het zit een beetje tussen naïeve en... ja, precies. Het is heel erg illustratief ook. Ja. Dat heeft iets moois, het heeft ook iets eigens. En daar zit ook het keerpunt. Ja.